Yo, ey, tu moet smoky, kom en like Canada. Toch is mogen horen niet doen, ze moeten van proper op lachen en stammen. Om ik ben smaad en nog ze niet heb, om ik kon nog gewoon voegen, dat kan eens de. Yo, ey, tu moet smoky, kom en like Canada. Toch is mogen horen niet doen, ze moeten van proper op lachen en stammen. Om ik ben smaad en nog ze niet heb, om ik kon nog gewoon voegen, dat kan eens de. Yo, ey, tu moet smoky, kom en like Canada. Toch is mogen horen niet doen, ze moeten van proper op lachen en stammen. Om ik ben smaad en nog ze niet heb, om ik kon nog gewoon voegen, dat kan eens de. Yo, ey, tu moet smoky, kom en like Canada. Toch is mogen horen niet doen, ze moeten van proper op lachen en stammen. Om ik ben smaad en nog ze niet heb, om ik kon nog gewoon voegen, dat kan eens de. Yo, ey, tu moet smoky, kom en like Canada. Toch is mogen horen niet doen, ze moeten van proper op lachen en stammen. Om ik ben smaad en nog ze niet heb, om ik kon nog gewoon voegen, dat kan eens de.